Yo beste kijkers van Tiolo Gamers.nl, welkom vandaag bij deze gloednieuwe aflevering van Tiolo Gamers.nl. Vandaag gaan we iets heel spannends doen, want vandaag gaan we erachter komen hoe het komt dat hij in zo'n eentje valt. Ik weet hoe. Ik heb het niet op YouTube gezet, maar ik weet het. Kijk, ik ga het gewoon heel simpel uitleggen, ik ga het gewoon zelf uittesten. Allemaal ga ik even weten zoals deze op. Kijk, dat nou is. Kijk, wanneer die boom slime, je weet wel, de ene plofding. Ja, plofding. Nee, kijk. Wanneer, ik ga het zo doen. Om het beter even uit te leggen. Zo. Ja, zo. Er is er nog eentje. Als ik deze naar hem toe doe, dan vreet hij me. En dan komt er zo'n brood. Dus eigenlijk, wanneer eigenlijk een soort een diamant van een andere soort eet, wordt het eigenlijk moet het gewoon zien van een kind krijgen. Als ik van klim hou en een meisje houdt van bla en een ander meisje houdt van leg je eruit. En een meisje die houdt van hockey, dan bijvoorbeeld samen tennis, weet ik veel. In ieder geval, het ligt aan de top. Maakt het niet uit. Even checken wat het heet, want daar ben ik erbij. Oh nee, slime. Deze. Mint mango. Ik moet terug naar de plek. Ja, ik moet terug naar de plek. Als ik nu terug ga naar die plek, snap je nu? Als ik nou terug ga naar die plek, dan misschien vind ik daar een mint mango. Ik weet niet echt niet wat het is, alleen mint mango. Misschien vind ik daar dan ook een mint mango en dan ben ik ook gelukkig, want dat is niet zo slim in het donker uit om op stap te gaan. Ik hou van avontuur, dus. Alleen hier staat ook nog een kat die gevoerd wil worden. Waarschijnlijk, kijk, die zit ook op zijn bord. En deze dingen die mogen we maar de pot op, want maakt even niet uit. Dat zijn slecht. Dit is dus. Wat zijn die nou? Overleven. Ik ga even naar min mango op. Nee. Oké, nou weet ik dus ook nog iets nieuws. Als ik dus in het water kom, dan ga ik alles wat in mijn inventory kwijt ben. Dan ga ik dat kwijt. Dat hebben ze niet bijgezet. Misschien moet ik gewoon een soort
ground shake. Nou, moet ik echt goed maken. En deze moet dan oh, dit vind ik geweldig. Ja, echt een leuk. Nou, even kijken, hoeveel is het waard? 55. 460. Goed. Daar moet ik iets in doen. Doe nummertje 3. Oh, die kan ik ook nog gratis geven. Die ga ik wel zelf voor 1. Nou ja, die kan jij. Oké, eens even checken. Wat ga ik nou doen? 43. Die blauwe zijn iets meer waard, maar als ik heel veel van deze dingen heb, als ik heel veel meer mango heb, dan... Zelf even checken, hoe lang kan dat door? Nee, dat moet dus nog even meer doorsparen. Oh, deze vriendjes die kunnen er wel bij. Weet je wat, ik ga gewoon zelf iets testen. Ja, dit is wat ik gewoon weer testen. Kijk, dan ben ik wel die ene ding kwijt, maar dat heb ik er wel een beetje voor over. Want ik heb een keer in een video gezien, in een andere, en die luisterde de helft. Nee, trouwens, ik heb het helemaal niet in de video, dus ik heb alles het zelf uitgezocht. Maar in ieder geval, ik heb een keer meegemaakt op een ander account. Ja, ik heb nog een ander account, dat heb ik al in de aflevering ingesteld. Dat wanneer je in het water springt, dat je dan, ja, hoe heet het, dat dan je boom harder begint te groeien. Nou, dan ga ik dus nou gewoon een keer testen. Ik ga eens even checken of dat dit ding ook op het water kan. Niet echt, maar goed. Vaarwel. Goed, de tijd gaat nou door. Hier, en volgens mij, hier. Nou ligt er heel veel van dit. Jij niet. Zo ben ik echt zat. Zo. Ik krijg allemaal mee. Deze kort. Goed. Oh man. Freaking god. Goed, nog wel. Dat zie je wel. Dit is toch nou zo, we doen dit. Volgens mij komen hier, kijk, doe cursor. Want nou, kijk, als er nou een paar diamantjes, kijk, dan kan ik die hier gaan ophalen. Kijk, stel je voor.
deze, die worden zo meteen hier in geploft. En dan, ja, dan ben ik blij. Kijk. Daarvoor zijn de diamantjes, zodat ik niet voortaan de hele tijd het kooi hoef ook te berekenen. We gaan weer terug naar het land. Maar goed, dit was helaas alweer de aflevering. Ik zie jullie weer de volgende week. Later. Doei.